Goeie, het is woensdag 26 november. Welkom bij Bient. Miljoen, een ziekenhuis is failliet. En waar moeten nou de patiënten naartoe? Margrethe Graaf die luidt uit hoe dat komt. En het leent dit hier echt om goed is naar je zwargpolis te zien. En dat kan een heel soort yield scalen. Sharon de Gerritsen die wies dus joen het paard. En de eerste Friese minister-president die krijgt lang omlet een biografie die er verzinnen. This war, which we must bring to a successful conclusion, this war is in its essence far more than a conflict between the great powers. Ja, meneer Verseur, u heeft dit boek geschreven, biografie van, ik zal het er even bij pakken. Eigen meester Niemandsknecht, Gebrandi. We zien hem daar dus in Engeland, in ballingschap, daar was hij president. En toch wel bijzonder, want die man die sprak maar 10 woorden Engels, hè, geloof ik. Toen hij begon. Maar hij heeft snel bijgeleerd. Jarenlang heeft hij nog Engelse les gevolgd. Zo met themaatjes in een schriftje. Hij heeft zich erg ingespannen om het Engels onder de knie te krijgen. Maar levert het ook al kolderieke acties op? Ja, nou, er wordt altijd gezegd dat hij toen in zijn eerste kennismaking met Churchill zei... goodbye, Mr. Churchill. Hij is binnenkomen. Ja, dat is een beetje vreemd. Vond Churchill ook wel. Maar dat is een verhaal dat toegeschreven moet worden aan de Geer, zijn voorganger. En het is Bernhard geweest, de prins, die dit verhaal in de wereld gebracht heeft. Ja. Je moet altijd oppassen voor prinsen die sprookjes vertellen. Okay. Dus, nou, maar goed, er staan fantastische verhalen in. En deze Fries die krijgt dus een prominent plek, ook met een biografie van u. Ja. Dus mooi om over te praten dadelijk. Ja, we gaan even naar maar ik wil in het Fries zelfs, Dokkum. Want Dokkum zit onder eind van deze week zonder ziekenhuis. De Sielsberg gaat dicht, door een faillissement van de zwaargroep Passana. En de patiënten die kunnen terug in oren ziekenhuizen. Maar hoe gaat het nou, suks? Nou, dat weet Margrethe Graaf, directeur van Zorgbelang. Voor die denk ik wel een hele aparte week, of net? Ja, nee, absoluut. Want in 20 jaar weer er nooit een ziekenhuis failliet ging. Het is altijd redden, terug oerhiet of zorgverzekerder. En toen ging het Ruwaard van Putten ziekenhuis in Spijkenisse en nu dan Passana Zorggroep. Dus ja, het eerste wat wij vragen is... Kan de aardrein zwaar uit, want die rent op zich wel goed. En daar wan je ook mensen. Dus dat is een nog veel groter probleem dan het ziekenhuis. En vervolgens ook de acute zorg. Hè? Hoe is dat dan? Als je nou een hartaanval krijgt of een beroerte, is het dan wel veilig genoeg in die regio? Nou ja, daar hebben we... garanties verkregen van de zorgverzekerder. Dus daar mogen we dan maar op betrouwen dat dat goed gaat. En wij vragen ook aandacht voor de communicatie onder mensen. En we gaan nu verzekering krijgen dat alle mensen die naar huis gaan kennen. Deze week die kennen naar huis. En er binnen 2 die moeten echt van het ene naar het andere ziekenhuis met een ambulance verplaatst. En de politie rennen terug tot 1 januari. Zo moeten we toch eerst maar even doen, want dat komt iedereen hoe het moet. Ja, maar als ik nou bijvoorbeeld een afspraak heb voor 2 weken, wat gebeurt er dan? Nou, de politie rennen nog terug. Maar als er een behandeling stiert, dan moet het toch nou in een oorziekenhuis. Dus wij zijn ook bij MCL West en daar zijn ze heel hard bezig om daar rond te vatten en de operatiekamers daar rond in de schema's. Dus iedereen die staat paraat in de regio. Non-stop onderwerp. Zullen we eens even zien aan Pacifus? Want het roen al dus net zo goed, maar Sionsberg. Je bent even een Pacifus te zien. Dit is het talberen in 2011, we deden is even naar 140 en dan de talberen in 2014. Dat binnen nummer 52 en het tal patiënten erin dus maar 53%. Waarom? Dit zijn bekende cijfers van mij? Ja. Ja, dus dan uiteindelijk kun je dan concluderen dat dit satrogeert, dan is het dus echt helemaal geen. Dan blijft er niks voor. Nee, dat klopt. En wij vinden dat het schande is dat het altijd een bestuurlijk speeltje is. Hè. We hebben marktwerking in de zorg en een ziekenhuis is dus een bedrijf en een bedrijf kan failliet gaan. En dit bedrijf had 1 grote klant, die kepen de zorg in voor de hele regio. Net alleen nog voor hun eigen verzekerden, maar ook voor orenverzekeraars. En daar gaan ze hoe les mee. En er zit geen bevolking of gemeente of provinciebestuur of niks. Geen zorgbelang. Nee, precies. Geen patiëntenclubs, die zitten daar nooit in die besluitvorming. En daar willen we eigenlijk wel wat ontwaan. Om te maar dat zeg je nou. Ik mensen echt lelijk. Er zou het man niet nice. De Friesland het dit dien, het management het dit dien. Ja, ik kan me voorstellen dat het zo lijkt. Ja.
Ja. Nou, nog even voor de patiënten, want het is wel handig om te zien wat voor paard je dan geeft. Maar had je dus in Dokkum Wenny en er is aanstaan niet meer. Nou, dit is wat er nou al gebeurt. 100% met MCL in Ljouwert, 15 naar Smillingen, 10 naar Antonius dus in Snits en 5% bloed er Noer en die Genevs die dus naar Martini in Grijs of elders. Ja, precies. Wat zei dit, die 100% naar Ljouwert? Dat de meeste mensen betrouwen hebben in het MCL, omdat het grut is. En dat is echt heel logisch. Ja, maar dit gebeurde eigenlijk al, wiels het Sionsbergen nog is. Ja. Wat zei dat dan? Nou ja, dat zei het dat er een protte onhaan is in de zorg. En dat mensen ook wel meekrijgen in de kranten en van de wetenschap. Dat er gedacht is over het tal van patiënten wat er per jaar naar een behandeling gaat. En hoe groot dan de kwaliteit is van zo'n behandeling. En mensen hebben toch betrouwen in iets wat gespecialiseerd is. Dus de oogkliniek of een mama-care faciliteit. Of het kanker Antonie van Leeuwenhoek. Dat is gespecialiseerd of grut. En dat is het MCL. En daar gaan dan toch de meeste mensen toch heen. En zeker als er steeds in de kranten staat van het gaat net goed. Het staat onder verscherpt tafelzag. In 2011 weer dat bij de inspectie. Nou, dat is hartstikke mooi oppakt. De kwaliteit is omhoog, maar het vertrouwen is wel voort. En dat leidt dan uiteindelijk dat er dus minder mensen binnen, minder yield binnenkomt. Nou binnen dus al je plannen weer om daar een troststaat van te krijgen, specialisten, MCL maar erbij. Jim heeft een idee hoe dat beter kan. Maar komen die mensen dan überhaupt wel weer waarom? ATRA's en weer wat is? Want ik bedoel, we weten nog altijd net wat er komt. Maar is er dan nog wel genoeg vertrouwen? Nou ja, wij hebben best wel ideeën over wat past bij de zorgvraag van de toekomst. Maar nog belangrijker, wij willen graag dat iedere betrokkene zijn zegje dwaan kan en mij denken kan. En dat net alleen nog maar, zit maar één partij het stuur krijgt over de Sionsberg, maar dat de hele regio, kijk als het ontstaan is maar van het ziekenhuis, dat de hele regio mij denken kan. En dan wordt het draagvlak. Maar lukt het echt, maar de macht van een Friesland? Kan dat echt? Ja, want de Friesland zit hier achter. Oké. Ja, het kan gewoon een proces wezen waar iedereen stem krijgt en dat er iets komt wat past bij de dwarseme zorgvraag van de toekomst. En net dat het steeds weer naar beneden gaat en dat het steeds lichter wordt, maar dat er van nou af is maar iets opgebouwd wordt. Ja. En misschien is dat wel een poli, misschien is dat wel een ADOA, misschien is het wel een huisartsencentrum met extra dingen erin. Maar iets dat draagvlak had en dat dwarsem is. Oké, daar is nog een heel soort werk te doen. Succes en mooi. Ja, absoluut. Dank u wel. Ja, we zien Joen weer eventjes bij de Maritieme Academie in Haas. Joen, een man die het van jonkjes echte matrozen maakt. Dit is het opleidingsschip de Prinses Maxima. Dit is het modernste opleidingsschip van heel Europa. Ja, daarnaast meer hoe we blijven nou nog eventjes bij de zwaar, want we willen hoe speelt terug die nieuwe zwargpolissen en dit hier. Maar het uitdrukkelijk advies om even goed naar die polis te zien, want dat kan aardig schelen. Ik vind het, meneer, heeft u uw polis al geregeld voor dit jaar? Ja, ik ben bij de oude verzekeraar gebleven. Geen gekke dingen? Nee, ik bedoel, ik was wel tevreden over ze. Ja, Margreet, wat doe je allemaal die polis? Just het helemaal nou, ja toch? Als ik nou heel eerlijk ben, dan dat mijn man dat. Oh, maar shut hij dan wel nou dat het heel goed cape is? Hij shut nou dat het heel goed cape is, maar ik, want daar praat ik wel over zelfs, ik nou dat het goed is en dat er voldoende in het pakket zit, want wij hebben ook onvullende verzekeringen, zoals fysiotherapie en andere dingen. Nou, let even goed op. Ja. En die man hoop ik ook, want die shirt denk ik wel naar die. Sharon Gerritsen van independent.nl. Onafhankelijke site, toch groot aandeelhouder Achmea is een verzekeraar. Even kort, hoe zit dat precies? Zijn jullie echt wel onafhankelijk? Wij zijn nog steeds onafhankelijk. Achmea is inderdaad onze groot aandeelhouder, maar onze vergelijking zit nog steeds helemaal objectief in elkaar. En alle verzekeraars komen naar boven als ze voldoen aan de wens van de klant. Oké, nou fijn dat je er bent. Want ja, jullie hebben het gigantisch druk. Hè? Want al die polissen komen nu binnen en de hele dag aan het rekenen. Dus je kan ons ook even mooi een update geven van hoe staat het ervoor. Want dit jaar is echt een belangrijk jaar, hè? Ja, de premies van de basisverzekering zijn bij sommige verzekeraars echt extreem omhoog gegaan. Tot 12,5% voor de basisverzekering. Nou, dat is echt... Praat je over ongeveer? 10, 12 euro. Dus dat is echt wel dus 140 euro per jaar ongeveer. Ja, en daarbij zijn de premies voor de aanvullende verzekeringen ook soms wel 20-30% omhoog gegaan. Niet alles, er zijn ook verzekeraars die het gelijk hebben gehouden. Dus daar zitten wel verschillen in. Maar dat zijn flinke premiestijgingen. En waarom? Ja, een deel van de zorg wat in de AWBZ zat,
in de Algemene Wet Bijzondere Ziektekosten is naar de zorgverzekeraar gegaan. Dus de kosten die normaal gesproken ergens anders lagen, komen nu bij de verzekeraar te liggen. En dat gaat vooral om thuiszorg. Dat werd door de gemeente geregeld. En dat ligt nu allemaal bij de zorgverzekeraar. Oké, dus we moeten goed opletten, want er komt dus, we kunnen ergens geld verdienen. Nou, daar zijn we er natuurlijk als Nederlanders heel erg bij. Zullen we eerst gewoon even naar de basisverzekering kijken? We hebben daar een schemaatje van de goedkoopste gemiddeld en de duurste. Nou, we zien dit zo dus. Dan betaal je 89,95. Dat is dus €3,20 meer. Ja. Nou, Friesland €4,50 meer en de VGZ €14 meer. En dat is dus keer 12 zit je dus op een flink bedrag wat er dan bij komt. Ja, dit zijn allemaal restitutieverzekeringen. Dat houdt in? Allemaal verzekeringen waar je volledig vrije zorgkeuze hebt. Dus zelf kan kiezen naar welk ziekenhuis of naar welke fysiotherapeut je toe wil. Dus ja, dat is echt een enorm verschil. Je precies dezelfde polis en het scheelt je gewoon €24 in de maand. Ja, en dan krijg je dus alles wat je wil. Je hoeft niet, inderdaad wat je zegt, dat je een keelprobleem hebt, dan hoef je niet 50 kilometer verder te rijden. Je kan gewoon, met deze polis kan je naar elk ziekenhuis toe waar je heen wil. Oké, want dat was vorig jaar het verhaal, hè? Ja, dat speelt nog steeds wel. Dat zijn de zogeheten budgetpolissen. Zilveren Kruis en Univezeker hebben zo'n polis. En dat betekent dat je nog maar naar een beperkt aantal ziekenhuizen kan. Daar moet je wel echt heel erg bewust van zijn dat je dat prima vindt. Dus dan denk je dat je goedkoop bent, maar dan moet je daar wel voor reizen. Als het geldt wel alleen voor geplande zorg. Dus als jij spoedeisende hulp nodig hebt, kan je wel gewoon naar elk ziekenhuis toe. Daar geldt het niet voor. Oké, we gaan even naar de aanvullende verzekeringen, want ook daar dus veel te winnen, dat zei je al. We hebben even een tandartsverzekering erbij gepakt, want het blijkt dus helemaal niet dat het noodzakelijk is op dit moment, als je een goed gebit hebt, om een verzekering te nemen. Nou, hier staat het ook voor. Ik geloof dat je als je €8-9 per maand betaalt voor een verzekering, dan zijn dit de kosten per jaar, €108. Nou, ga je dan naar de tandarts, dat zijn de kosten dan geloof ik 2 keer controle en wat heb je ook weer tandsteenverwijdering? Ja, 2 keer tandsteenverwijdering. Nou, dat is dit. Betaal je €67 en de winst die je dus maakt als je geen verzekering hebt, is €40. Ja, nou dan kan je ook nog wel een gaatje van betalen. Ja, maar dat is heel simpel, hè? Want kijk, dit is de angst die natuurlijk bij de Nederlanders leeft. Doe ik het niet? Ja, gaat dan in één keer mijn hele gebit naar de Filistijnen en dan ben ik veel meer kwijt. Ja, dat klopt. Het is natuurlijk een risico. De meeste mensen kunnen voor een tandartsverzekering wel redelijk inschatten of je een gezond gebit hebt, dat je eigenlijk nooit iets hebt en een enkele keer een gaatje. Of dat je eigenlijk altijd wel een hoge rekening hebt. Dat is wel redelijk in te schatten. Ja, doe je dat zelf ook bijvoorbeeld? Ik heb dit jaar mijn aanvullende verzekering stopgezet. Mijn tandartsverzekering die heb ik wel gehouden. En waarom? Nou, omdat ik een beetje zekerheid wilde en ik heb hem ook echt nodig gehad. Dus. Ja, oké. Maar in principe kan je dus zonder een tandartsverzekering, als je zelf weet van nou, dit ziet er goed uit. Ja, want de goedkoopste betaal je ongeveer €8-9 per maand en dan krijg je €250 vergoeding. Maar er zijn ook verzekeraars waar je voor diezelfde vergoeding wel €14 per maand betaalt. Ja, dan betaal je iets van €190 per jaar voor €250 vergoeding. Ja, dat is natuurlijk ook... Wat een gereken allemaal. Heb jij nog een tip voor ons, wat we echt zeker moeten doen? Nou, of een valkuil misschien waar we niet in moeten gaan staan? Kijk goed naar je verzekering. Bedenk of je per se een restitutieverzekering nodig hebt, omdat je naar elk ziekenhuis wil. Of dat je zegt van nou, ik vind dat minder belangrijk. Denk goed na over je aanvullende verzekering. Zeggen we ook altijd, kijk of je hem echt wel nodig hebt, of je hem gebruikt. Als je voor de zekerheid iets hebt, is het misschien veel handiger om het geld elke maand op je spaarrekening te zetten. En als je dan een keer naar de fysiotherapeut moet, ja, €30 per behandeling gemiddeld, kan je dan misschien ook best zelf betalen. En mogelijk als je een spaarpotje hebt, kan je ervoor kiezen om je eigen risico te verhogen. Dat kan je zomaar €300 per jaar schelen aan premie. Okay. Dat kan interessant zijn. Nou, Sharon, dankjewel. Ik ga vanavond meteen induiken. Ik heb nog een idee wat ik op ga besparen. 26 keer fysiotherapie. Dat doet ik helemaal net. Ja, de Maritieme Academie in Haas. Dus wel even heen. Want dat is een hele grutte familie. Dat kon je al zien, de alroende dagen. Het zijn jongens die op jonge leeftijd het huis uitgaan om een vak te leren. En die stappen dan 4 uur later als man het dek op van een schip. Nou, dat proces maakt dat de squallen ons nevens de docenten een heel inspirerend plak is om te werken.
Want wat heeft allemaal invloed op het schip? De wind en de stroom. De wind en de stroming, dus het schip moet een beetje zijn plekje op gaan zoeken. Ja? Dat is zo ver duidelijk, jongens. Op dat moment als je denkt van het anker houdt, dan geef je het door aan de schipper. Schipper, anker houdt. Goed zo. Zie je al wat, Wessel? Ik ben Reinder Huisman. Ik woon in Pijm. Ik ben treintreiter. En mijn functie op de Maritieme Academie is kok-matroos. Op vaarweekend doe ik het etensieren hier aan boord met de band. En zoals Joert, of een dag tochten doen, dan ben ik praktijkinstructeur op dek. Dit is het opleidingsschip de Prinses Maxima. Dit is het modernste opleidingsschip van heel Europa. Hier leren wij onze leerlingen eigenlijk alles om matroos te worden in de binnenvaart. Daar is onze opleiding ter spitst. Oké, geef me door. De ankerbal hangt erin. De ankerbal hangt erin. Oké, goed zo. In 2009 hier zie ik een vacature dat zie ik een kokmatroos zochten. En op dat moment had ik de keuze om verder te gaan nog met de marine. Ik werkte toen alles weer bij de marine. Nou, de sfeer was daar wat minder en ik denk, nou ja jongen, dan was nou een keuze maken. Was je bij de marine veren of was je wat oors? En ik denk, nou ja, ik joeg al wat keerstrainingen en dat werk. Ik deed al een hele zomerjeugd en dat vond ik hartstikke leuk. Ik denk, nou ja, dit is voor de kans om en mijn jeugd onder de slag te gaan en te varen. Dus wat dat betreft is het een heel speciaal plakje wat ik hier heb. Begrepen? Ankerbol omhoog. Willen jullie het ankerbal even omhoog doen, jongens? De meesten komen hier gewoon op 0 om. En het is prachtig als ze dan na 4 uur hier maar zo'n heel mooi diploma hier voort gaan en naar een oorskip gaan. En daar heeft het de jongens bijgebracht. En dan zie je gewoon dat ze dingen van die oppikken. En dat is mooi om te zien. En dat jouwt ik ja, genoegdoening. Oké, dan mogen we de koren gestart worden. Koningin Wilhelmina die neemde hem het zeeleeuwtje. Winston Churchill spruts oer hem als Cherry Brandy. En bij zijn lettere buurtgenoten in Den Haag stierde bekend als opa Piet Snor. Ik heb het over Pieter Sjoerds Gebrandi, de eerste Friese minister-president. Zijn moment of fame hier in de Tweede Wereldoorlog als leider van het kabinet in Ballingskip in Londen. Kees de Seur, u bent in het leven gedoken van ja, onze eerste Friese minister-president. U weet hoe wij zijn als Friese, zijn de grutskop. Trots? Ja, natuurlijk. Maar wel 50 jaar na zijn overlijden. Ja, pas, je moet een beetje afstand nemen, hè, want anders sta je er dicht bovenop. En ik heb die biografie geschreven als vervolg op de boeken over koningin Wilhelmina. Ik had er veel materiaal gevonden, ook over Gebrandi. En dat heb ik gebruikt om die biografie te schrijven. Ja, want wat was die relatie tussen die twee? twee? Die was aanvankelijk goed. In dat opzicht leek het wel een huwelijk. In de eerste jaren was het heel goed. Daarna werd er grote ruzie. Beschets de situatie waarin ze daar zaten? Nou, ze zaten natuurlijk in Londen. Kabinet gevlucht voor de Duitsers terecht. Want ze konden natuurlijk niet de gevangenen van de Duitsers worden. Ze zaten in Londen. Er was geen Tweede Kamer, er was geen vrije pers. Althans geen Nederlandse pers, geen publieke opinie. Ze zaten daar eigenlijk een klein groepje Nederlanders. En de vraag was, hoe nu verder? En de koningin had haar eigen ideeën over de toekomst van Nederland. Het kabinet beschouwde zich als een parlementair kabinet dat verantwoording moest afleggen aan de Tweede Kamer na de oorlog. En zo ontstond een enorm conflict tussen een eigenzinnige koningin en een kabinet dat niet wilde toegeven. Wat heeft u ontdekt over een conflict? Nou, het conflict was levensgroot aanwezig. Het probleem was dat de koningin zich wilde bemoeien met de toekomst van Nederland. En het land moest worden vernieuwd. En hoe dat nou vernieuwd moest worden, ja, dat wisten ze eigenlijk niet helemaal. Dat hoorden ze wel na de oorlog van het verzet. Van het Verenigde Nederlandse verzet. En Gebrandi, hoe stond die erin? Gebrandi was aanvankelijk, omdat het toen nog ging over de vraag, gaan wij de oorlog winnen of gaan we die verliezen? In die eerste 2,5 jaar waren Gebrandi en de koningin helemaal op één lijn. Maar begin 1943, halverwege de oorlog,
toen ontstond de tegenstelling. Want Gerbrandy zei, ja, we kunnen ons niet losmaken van ons verleden. We moeten toch eigenlijk weer aansluiten bij de situatie die we in 1940 hebben achtergelaten. En de koningin had meer het idee van, ja, die Tweede Kamer een beetje wat laten pimpen voor tuin. Maar het zegt wel veel over een boerenjongen uit Friesland dat hij zo tegen de koningin gaat. U omschrijft hem ook als een dwarse man, koppig, tegendraads. Op een gegeven moment wordt er een boot, later wordt er een boot gedoopt en dan zegt zijn vrouw zelf van nou ja, dat jullie dit hebben gedaan, want als ik zeg links gaat hij rechts. Ja, die nou, man is onbestuurbaar. Ja, man is onbestuurbaar. En we hebben ook nog een fragmentje van zijn secretaresse. Dit zegt zijn secretaresse over Gerbrandy. En daarom zullen zij ons geestelijk erfgoed niet roven. He made a speech and he was talking about Hitler. And he was saying what a dreadful fellow he was. Just frightful fellow. And he said, he has the stink of a polecat. And I said, you can't, you absolutely can't. And I went on and on and on at him. But came the speech, he said, Hitler has the stink of a polecat. And the Dutch were so embarrassed that their prime minister said this. They were horrified. Ja, wie dit hem? Was dit dit de het, man ja, zoals je hem hebt leren kennen? Hij is als een adder. De adder werd er ook nog bijgehaald, zo giftig als een adder. En de stank van de bunzing. Ja. Dat heeft hij inderdaad een keer gezegd voor een Engels gezelschap. En zij vertaalde natuurlijk al zijn speeches in goed Engels. En had daar bezwaar tegen. Maar zo was Gerbrandy. Die liet zich door niets en niemand weerhouden als hij vond dat het gebeuren moest. In dat opzicht denk ik wel eens een echte Fries. Hè? Ik bedoel, onverzettelijk, onwrikbaar, stoer en ook heel moedig. Ja, dat moedige is helemaal bijzonder wat ik las. Tijdens de Blitz, als er dan weer allemaal bommen op Londen kwamen, dan, wat deed hij dan? Nou ja, kijk, je kon toch niet slapen. Hè? Het luchtafweergeschut oorverdovend kabaal. En de schuilkelder was soms ver weg. Ja, dan stapte je je bed uit. Hij zat in het centrum van Londen. En dan ging hij kijken. Ja, we kunnen de beelden er even van zien, want hoe dat dan ging. Het is natuurlijk wel heel bijzonder dat je dat dan durft. Dit was het dan. Wat deed hij dan precies? Kunt u dat uitleggen? Hij ging gewoon de straat op. En ging er bij de afzetting kijken. Want wij natuurlijk altijd... Maar in pyjama toch? In kamerjas. In een mooie rode kamerjas ging hij de straat op. En dat maakte hem natuurlijk immens populair bij de Engelsen. Niet alleen bij de bobby's op straat, die hem weer tegenkwamen, die kenden hem langzamerhand wel, maar vooral ook bij iemand als Winston Churchill. Ja, dat was natuurlijk toch iets wat op de Engelsen indruk maakte. Een heleboel Nederlanders die gingen 's avonds met bussen Londen uit om op het platteland te overnachten. Deze man die ging gewoon staan te kijken. Nou was het ook wel zo dat hij niet goed hoge en lage tonen kon onderscheiden. Dus het luchtalarm was niet aan hem besteed. Oké, dat snapte hij niet. Hij vergaderde gewoon door, terwijl het kabinet eigenlijk naar de schuilkelder wilde. Dit boek, als je het leest, het is een bijzonder verhaal over een aparte man. Heeft u uiteindelijk, naar uw mening, de erkenning gekregen als politicus die hij verdiend heeft, Gerbrandy? Nou, na de oorlog had hij hele rechtse standpunten over Indonesië. Maakte hij zich eigenlijk een beetje onmogelijk mee. Maar het Nederlandse volk zag hem toch als de Nederlandse Churchill. Hij bleef immens populair in de Nederlandse politiek tot zijn dood in 1961 toe. Ja. In dat opzicht, hij werd ook minister van Staat, heeft hij eigenlijk een klein beetje de rol vervuld die Churchill in het naoorlogse Engeland vervulde. Ja, dus wij mogen als Friese Grutsk zijn. Ik dacht het wel, ja, dat je erg trots moet zijn. Hij woonde bij mij in de straat overigens, Gerbrandy. Dus ja, ik woonde toen nog niet, maar hij is daar in 1961 overleden. Vandaar mijn belangstelling. Oh, fantastisch. Nou, dank u wel voor uw verhaal. Ja. Succes vanavond, want u geeft nog een lezing in Tresor. Ja, wat er meer, hoe witte wil die kinderen, dus Joen nog in het Tresor in Ljouwert. Kees Vasseur die bespreekt er dus om 7:15 de biografie. Dit wie het van Joen. Morgen zit Elias Elgersmij uit ten Naadjeren. Want zijn band Yuko, ja, dat is nog net zo bekend, jere. Maar als je nou Big Leagues naar Mexico gaat, dan is hij mega populair. Dat is morgen en van nou een hele mooie Joen. Rivka. Kom eens.